We beginnen. Oké. De heer advocaat, dankjewel voor uw tijd voor dit interview. Allereerst bedankt en voor uw tijd om even te praten met de Curaçaose volk. Nee, dat is heel belangrijk, dus ik moet u bedanken. Ja. Uw ervaring na een jaar als bondscoach van Curaçao. Ja. En wat vroeg u? Uw ervaring na 1 jaar als bondscoach van Curaçao. Ja, dat is een goede vraag. Zeer positief. Zoals we al gekregen wat ontzettend gretig is. Goede resultaten heeft neergezet. Waardoor we nog volop meedoen voor de kwalificatie WK. En dat we ons ook nog gekwalificeerd hebben voor de Gold Cup. Dus ja, qua resultaten, qua spel, gaat het goed. In uw eerste gesprekken met de FFK om als bondscoach te worden van Curaçao, had u over dat vele dingen moeten verbeteren qua die selectie, nationaal elftal. Is dit veranderd na 1 jaar of zit het nog stroef? Nou, de FFK, dat was het laatste jaar niet zo positief, wat allemaal in het nieuws is gekomen. Maar dat had weinig invloed op het elftal. Maar de organisatie op het kantoor van het bestuur, dat is nu hopelijk met een nieuw bestuur, wordt dat beter. Zeker. U heeft ook 8 officiële wedstrijden met de selectie. 1 nederlaag, 1 gelijkspel, 6 wedstrijden gewonnen. Ja. Voor de heer advocaat, is het een goede 8 wedstrijden? Moest beter? Hoe ging het eigenlijk met die eerste 8 wedstrijden als bondscoach? Nou ja, je moet natuurlijk aan elkaar wennen. Maar we hebben een team dat ontzettend graag wil winnen, heel gretig is. We hebben van die 8 wedstrijden er 1 verloren. Maar als je die wedstrijd terugziet, hadden we die echt nog dik moeten winnen. Dus nogmaals, qua resultaten, en daar gaat het toch om. Plus de organisatie naast zo'n elftal toe, dat ziet er gewoon goed uit. En hopelijk nu met een nieuw bestuur, een nieuwe competitie, gaat alles ook ten opzichte van de FFK beter. En daar heb ik alle vertrouwen in. En we hebben nu 2 belangrijke competities. We gaan nu met die laatste twee wedstrijden van de tweede ronde WK-kwalificatie van de CONCACAF. En ook daarna de Gold Cup. Hoe lopen de voorbereidingen voor deze 2 belangrijke competities? Nou, we hebben vandaag we hebben bijna iedere week een vergadering met de staf. Dus, want er is een hele organisatie, we zitten bijna 3,5, 4 weken bij elkaar. Dus dat is al een tijdje geleden begonnen, omdat we altijd 1 keer in de week bij elkaar komen. Vandaag hebben we nog een bespreking gehad met de nieuwe voorzitter. En dat zag er allemaal zeer positief uit. Dus ja, daar heb ik een goed gevoel aan overgehouden. Wat betreft de Gold Cup hebben we te maken met een paar bekende gezichten in onze groep. Canada, we hebben ook Honduras, El Salvador. Hoe ziet u onze kansen binnen deze groep? Ja, nummer 1 en 2 gaan over. Nou, wij moeten ons zeker kunnen roeren om verder te komen. Dat moet het uitgangspositie zijn. En wat ik zeg, we hebben een elftal wat moeilijk te verslaan is. Dus bijvoorbeeld over Canada. Canada heeft Alphonso Davies niet. Zijn bondscoach heeft ook 2 wedstrijden schorsing. Dus hij zit niet op het bank wedstrijd van Curaçao. Dus kunnen we ook, laten we zeggen, ook een kans hebben voor een goede resultaat tegen Canada in deze groep? Ja, kijk, we gaan ons nu eerst concentreren op de eerste 2 wedstrijden tegen Sint Lucia en tegen Haiti.
Want dat is bepalend weer voor het vervolg van de kwalificatie voor de wereldkampioenschappen. En daarna beginnen we met de voorbereiding ten opzichte van de Gold Cup. Nou, dan is iedere wedstrijd belangrijk, maar we hebben zeker het gevoel dat je door kunt komen. Ja. Zeker. Heeft u ook alle scouting gedaan wat betreft Honduras, Salvador en Canada? Ja, nou, zoals je weet heeft Curaçao vorig jaar of 2 jaar geleden 2 wedstrijden tegen El Salvador gespeeld, 2 keer gelijk, vriendschappelijk. Ja. Dat zijn goede ploegen, maar niet onverslaanbaar, zeker niet. Ja. En ze hebben natuurlijk niet voor niks gezet bij de loting toen Curaçao te sprake kwam. Ja, Curaçao is de Sleeping Giant. En dat is een heel groot compliment. Zeker weten. Wat betreft nieuwe spelers, dit is een belangrijke topic, want iedere keer hebben we te maken met, ja, die jongen moet komen, hij wil niet opkomen voor Curaçao. Hoe gaat het proces eigenlijk binnen de staf van Dick Advocaat qua contact leggen met die jongens die nog niet voor Curaçao opkomen? Ja, nou, we hebben contacten gelegd al het hele laatste jaar met spelers. Soms niet 1 keer of 2 keer of 3 keer. Maar sommige spelers hebben nog steeds het gevoel dat ze voor Jong Oranje of het Nederlands zelf te kunnen uitkomen. Ja, en dan kiezen ze niet voor Curaçao. Ondanks dat we alles al geprobeerd hebben bijna. Denkt u dat sommige jongens niet willen opkomen voor Curaçao voor de kans voor Oranje, u heeft het net uitgelegd, of doordat de FFK gewoon eerlijk gezegd niet professioneel in elkaar gezet was? Nou, dat laatste jaar, kijk, iedereen doet altijd zijn best, maar dat had natuurlijk beter gemoeten. En nu is het nieuwe bestuur samengesteld. En hopelijk kunnen ze nu vanaf het begin het goed oppakken. Er waren redenen waarom het laatste jaar niet goed is gegaan. Het laatste jaar qua organisatie. Ja, dat is moeilijk aan te geven. Ja. Maar nu ook weer met Curaçao Airport en Corendon. 2 hele grote sponsors die echt heel graag mee willen doen met ons. Ik heb ook van de voorzitter gehoord dat heel veel vraag is naar de eerste wedstrijd thuis tegen St-Lucia. Ja, dat een uitverkocht stadion wordt. Ja, dat wordt heel belangrijk om ons te kwalificeren. Of in ieder geval een volgende ronde te komen. Zeker. Wat betreft onze komende wedstrijden. Ja. Zullen we te maken hebben met versterkingen? Nou ja, kijk, het elftal heeft al aangetoond dat het goed in elkaar zit. Niet alleen het elftal, maar de groep. Ook soms geblesseerde spelers of zelfs geschorste spelers, die werden gewoon goed vervangen. Maar je hebt toch vooral te maken met de groep die er nu is. Er zullen niet veel nieuwe gezichten komen. Maar dat geeft niet, want we hebben een heel leuk elftal. Los van versterkingen hebben we ook te maken met jongens die eerder in de selectie waren, maar een paar jaren niet terugkomen. Bijvoorbeeld een Richardo Zivkovic, Nigel Roberta zijn een paar namen die Giovanni Tourpé, een paar jongens die eerder deel maakten van de nationale elftal, maar nu een paar jaar al niet komen. Zullen we ook die jongens terugkrijgen? Ook daar hebben we mee gesproken met Zivkovic. Die speelde ook bij een Nederlandse trainer, maar die zei ook dat hij het toch het liefste eerst wilde waarmaken bij zijn club. Het is natuurlijk ook heel belangrijk, vind ik, als je voor het nationale elftal voor Curaçao uit wil komen, dat je graag wil. En wil je niet graag, dan moet je niet komen.
Zo simpel is het. Ja. U zei ook, er zijn een paar namen die kunnen komen als versterking. Kunt u die namen toch naar voren brengen of nog niet? Nee, ik wil liever nog even wachten, anders zet ik die spelers onder druk. We zijn er met een paar spelers aan het uitzoeken of het wel of niet kan. Maar dat wordt bij de bekendmaking van de selectie straks in mei, dan merken jullie gelijk wie erbij zit. Oké. En die selectie wordt bekendgemaakt op Curaçao. Op Curaçao. Oké. Wanneer beginnen de trainingskampen voor die 2 wedstrijden tegen St. Lucia en Haiti? Nou, wij vertrekken 1 juni van Amsterdam naar Curaçao. Als op een zondag. En dan begint de voorbereiding. Maar dan is de voorbereiding natuurlijk al voor iedereen begonnen, individueel. Oké, precies. Oké, en er is ook gedachte dat Dirk Advocaat samen met zijn staf hier op Curaçao gewoon op vakantie komen. Dat het geen belangrijke karwei is voor Advocaat en zijn staf. Dat ze gewoon even willen zonnen naar de beach. Ja, nou, ik ben nou 5, 6 keer op het eiland geweest. Ik heb nog niet één keer op het strand gelegen. Dus wij hebben, onze intentie is echt om het Curaçaose voetbal weer op de kaart te zetten. En als ik naar het strand wil, kan ik overal naartoe. Dus wat dat betreft hebben we van tevoren gezegd, als we het doen, moeten we het goed doen. Anders heeft het weinig zin. Om voor Dirk Advocaat, om een geslaagde periode te worden in juni en juli. Wat moet er gebeuren? Bijvoorbeeld met die 2 wedstrijden tegen St. Lucia en Haiti en ook de Gold Cup. Wat moet er gebeuren? Nou, de eerste 2 wedstrijden zijn natuurlijk belangrijk om ons door te gaan voor de WK. Dus we moeten de eerste wedstrijd een goed resultaat hebben ook. En dan moeten we zien, kijk, ik heb al verschillende grote toernooien meegemaakt als coach van van Nederland, en Rusland en Zuid-Korea. Dus je moet ook een beetje geluk hebben. En het elftal moet meezitten. Nou, als iedereen positief daarover is, dan kunnen we best ver komen. Ja, zeker weten. Als uw contract loopt op na de Gold Cup. Bent u bereid om na de Gold Cup door te gaan met de nationale elftal van Curaçao? Ja, kijk, we hebben tot na de Gold Cup gedaan. Omdat dat voor het andere bestuur makkelijker was. Dat was de reden. Kijk, maar normaal gesproken teken je geen contract voor 6 maanden, maar voor 1 jaar. Maar dat hebben we ook gedaan gezien de problemen die daar waren bij de bond.